fout gaan. Ja, dan even naar Iran, die gezegd heeft om achter deze aanval te zitten natuurlijk. Ik begreep Afshin Elian dat u het al een soort van voorspeld had. Ja, ik had zaterdag in die netwerken van Iranse dissidenten waarin ik zit en actief ben, veel gesprekken hebben wij gevoerd. En ik behoorde tot de enige die zei dat, dat Khamenei heeft besloten om te handelen. Waarom? Omdat zaterdag had Khamenei, we hadden van verschillende bronnen gehoord, Veiligheidsraad bijeengeroepen in zijn bunker. Dus president, dus commandant van de Revolutionaire Garde en nog iemand anders, chefstaf van alle strijdkrachten. En het was onontkoombaar voor Khamenei, vanuit logica van Khamenei, omdat Hassan Nasrallah was gedood. En commandanten van Hezbollah, kijk, dat zijn mensen waarin Iran miljarden heeft geïnvesteerd. Wat Israël elke keer opblaast in Libanon, zijn geld van Iran, wapens van Iran. En hij denkt, als ik hier niet ga nu iets doen, dan heb ik helemaal geen prestige in het Midden-Oosten. Maar ergens is, hij vreesde ook dat de mensen in Iran hem niet gaan vrezen. Want kijk, dit regime regeert niet op basis van instemming van de bevolking, maar op basis van vrees aanjagen. Ja. En daarom kwam ik tot de conclusie en een aantal andere berichten die vanuit Iran mij had bereikt, dat zij gaan binnen 48 uur of zo tot de actie over, voorbereidingen treffen tot de actie over. We zagen ook reacties al vanuit Iran, ook onder meer filmpjes die schreeuwen dood aan de dictator. Als het goed is hebben we daar beelden van. Ja, wat laten deze beelden zien? Dit is een wijk in Teheran, Chitgar. Was een wijk waar ook heel veel vrouwen demonstreerden en jonge mannen gedurende 2022 en 2023 bij vrouwenprotesten. En in deze wijk roepen mensen dood aan dictator, dood aan Khamenei dus. Maar interessant is te weten dat een half uurtje nadat het bekend werd dat Iran heeft raketten afgeschoten, brachten ze meteen speciale eenheden van de Revolutionaire Garde op straten van Teheran. Waarom? Oh. Omdat ze niet zozeer bang zijn voor Israël, maar voor eigen bevolking. Ja. Voor die vrouwen die boos zijn, voor die mannen die boos zijn. En ze zijn echt bang dat als zij verzwakt worden, en dat is nu ook reële vrees voor hen, stel je voor dat Israël gaat niet burgerdoelen raken, wat ik niet geloof dat ze willen doen, maar ook niet per ongeluk, maar commando-structuren van Revolutionaire Garde, zoals ze bijvoorbeeld met Hezbollah hebben gedaan. Dan kan de bevolking misschien kans krijgen om te demonstreren, want zij kunnen niet goed met elkaar communiceren en afstemmen. De grote vraag is inderdaad nu, hoe gaat Israël reageren? Belangrijk is daarin denk ik ook de opstelling en de druk die er vanuit Amerika wordt opgevoerd. Diederik, wat hoor jij daarover? Kijk, de Verenigde Staten die hebben, en dat zag je vannacht in het debat tussen de vicepresidentskandidaten, maar dat zien we horen ook van Biden en dergelijke, staan vierkant achter Israël. En het recht om zichzelf te beschermen en ook preventief aan te vallen als ze denken dat dat in hun eigen belang is. Dat zie je ook, hè, bij Republikeinen en bij Democraten terug. De Amerikanen kijken wel met een iets bredere blik naar de wereld. Iets meer vanuit een geopolitieke blik. En ze weten dat er op dit moment ook een oorlog in Oekraïne is, wat heel veel wapens en munitie kost. Er is mogelijk een escalatie hier gaande, met misschien een regionale oorlog tussen Iran en Israël. Hun grote vraag en grote zorg is dan vervolgens, wat gaat bijvoorbeeld China doen? Wat gaat China doen als ze straks met Taiwan? Dus de vraag is niet alleen van hoe gaan we met dit conflict om en wat is de positie van de Verenigde Staten, maar ook breder naar het wereldplaatje van wat gaan andere tegenstanders van ons doen op andere plekken. Jij haalde zelf dat debat van afgelopen nacht al aan tussen die twee vicepresidenten. Ja. Tim Walz is de man achter Kamala Harris en die zei er het volgende over de situatie in het Midden-Oosten. Let's keep in mind where this started. October 7th, Hamas terrorists massacred over 1,400 Israelis and took prisoners. Israel's ability to be able to defend itself is absolutely fundamental. But what's fundamental here is that steady leadership is going to matter. It's those that were closest to Donald Trump that understand how dangerous he is when the world is this dangerous. His chief of staff, John Kelly, said that he was the most flawed human being he'd ever met. And both of his secretaries of defense and his national security advisors said he should be nowhere near the White House. Wat Walz hier doet, is reageren op de vraag die hem gesteld wordt. Hè? Mag
Israël zich verdedigen tegen haar vijanden? Dat was de allereerste vraag van het debat. Daarmee zie je ook hoe belangrijk het is. Dat is het moment waarop de meeste kijkers staan ingetuned hierbij. Het tweede is, en dat heeft gewoon te maken met de politieke elementen, is directe aanval openen op je tegenstander. Dus van een vraag over Israël bewegen naar kritiek op Trump. En dat is eigenlijk waar zo'n vicepresidentieel debat om draait. Eigenlijk minder dan om het inhoudelijke verhaal. Val je tegenstander aan. Nou ja, en dat is wat hij hier doet. Ja, maar het is toch wel interessant, want de kandidaat voor de Republikeinen, ja. J.D. Vance, die wilde eigenlijk, die opperde een soort nieuwe vraag. En die wilde weten, wilde de Amerikanen weten hoe Iran dan weer aan hun wapens komt. Hè? Eerst even kijken, dat is wel interessant. We have to remember that as much as Governor Waltz just accused Donald Trump of being an agent of chaos, Donald Trump actually delivered stability in the world, and he did it by establishing effective deterrence. People were afraid of stepping out of line. Iran, which launched this attack, has received over $100 billion in unfrozen assets thanks to the Kamala Harris administration. What do they use that money for? They use it to buy weapons that they're now launching against our allies, and God forbid, potentially, launching against the United States as well. Klopt dit eigenlijk, wat hij zegt? Het is heel moeilijk te achterhalen waar dit vandaan komt. Is dit, refereert hij hier aan die Iran-deal die onder Obama is gesloten, waarbij bevroren of vastgezette tegoeden van Iran zijn vrijgegeven? Ik zie Peter Weinig vaak niet. Of is er iets anders wat ze doen? Maar zoals hij het hier zo zegt, lijkt het helemaal niet te kloppen. Hij heeft het ook bovendien over de Kamala Harris administration. Die was er helemaal niet. Het was een Biden administration natuurlijk. Maar ik denk dat die verwijst inderdaad naar het beleid onder Obama. In het kader van de Iran-deal, als Iran zich aan die afspraken hield, dan zouden er tegoeden worden vrijgegeven. En ik denk dat dat inderdaad is gebeurd, maar daarna absoluut niet meer. Maar wat hier dan gezegd wordt, dat eigenlijk dus Amerika heeft meebetaald nu aan deze aanval? Nee, dat is denk ik kolder. Dit is totale onzin. En zelfs getal, als ik me niet vergis, heb ik 100 miljard gehoord. Ja. Zelfs geld dat Obama, wat ik buitengewoon kritisch was, ben ik nog steeds over Iran-deal in der tijd. En in der tijd gelden zijn vrijgekomen voor Iran. Maar dat was niet 100 miljard, dat was veel minder. Dus dit is meer bedoeld om te overdrijven, om de bal terug te leggen bij de huidige regering. En inderdaad, Kamala Harris is nu niet de president. Zij is daar nu niet verantwoordelijk voor. Maar dat is eigenlijk een politiek trucje. Maar dit is niet ingegeven door feiten of de werkelijke situatie. En hoe is nu dan nu, hoe gaat dit contact nu tussen Amerika en Israël nu verder? Want ja, het is nu afwachten hoe Israël reageert. Er wordt gehoopt dat dat niet te groot zal zijn, dat de boel weer iets dan deescaleren. Hoe reageert de Amerikaanse president nu? Wordt de telefoon opgepakt of hoe werkt zoiets nu? Zeker. Er is natuurlijk continu contact. Het is niet zo alsof ze elkaar nu moeten bellen. Er is natuurlijk op ministerieel contact heel veel samenwerking. De Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken heeft ook gezegd dat Amerikaanse destroyers in actie zijn gekomen om raketten neer te schieten. Dus ook de Amerikanen en de Britten zijn ook betrokken geweest bij het verdedigen van Israël vannacht. Dus dan zie je wel dat er eigenlijk voortdurend contact is. Dat is er sowieso natuurlijk als het gaat om wapenleveringen. En het leveren van kritieke inlichtingen. Maar daarnaast hebben die ministers nu natuurlijk ook bij dit soort zaken nauw contact. En dan, Peter Weininga, wat zal de boodschap dan zijn om niet verder te escaleren? Of wat denkt u? Nou, laat ik zo zeggen. Kijk, Amerika erkent het recht van Israël om zichzelf te verdedigen. Dus Amerika zullen niet gauw tegen Israël zeggen van je gaat Iran niet aanvallen of wat voor doelen dan ook. Maar ze zullen vooral benadrukken om het beperkt te houden. Dus dat zal de druk zijn, denk ik, die op Israël wordt uitgeoefend. Met name op Netanyahu natuurlijk. Het is uiteindelijk aan Netanyahu of hij zich daaraan houdt, zeg maar. Want ja, die heeft ook wel de reputatie om dat af en toe links te laten liggen. Dan gaan we nog de hele ochtend